Goedemiddag. Kijk eens aan, hè. Goh, welkom bij me thuis. Hey. Franco. Natasja. Yes, ja, lekker wijntje al, hè. Ja. Ben je half Italiaans? Vol. Uh-huh. Vertel, ben je in Italië geboren? Nee, ik ben gewoon hier geboren en getogen. Ik heb het gewoon van huis uit meegekregen. Ik ben dol op Italië. Nou dan, kijk. Ben jij zo iemand die gelijk de benen open doet? Nee, het ligt heel erg aan de situatie. Nu sta ik er heel anders in, omdat ik veel meer op zoek ben naar vastigheid. En weet je, gewoon trouwen, kindjes, trouwen. Dat soort dingen. Dus je bent iemand die in dat sprookje gelooft, trouwen. Ja. Kan jij het bed opmaken voor me? Nee hoor, doe ik zelf wel. Kijk, ik koffer mezelf gewoon op. Natas? Ja? Ben je al aangekleed? Ja, ik zit op de wc. Ben je aan het schijten? Nee. Nou? Het wordt wat. Moet je koffie hebben? Zo, die is wel zo grijnig, hoor die. Toen ik thuis kwam, was jouw deur voor mij op slot. En je deed... Nee, ik ben daar niet goed in, joh. Loo tegen mij, alsof ik een kind was geloven. Hé, hey, we hebben wel muziek. Lekker muziekje, hè, Natasja, hey. Hoor je me? Natasja voor kassa 1, alsjeblieft, kassa 1. Normaal doen. Uiterlijk zou ik niet voor je kiezen, maar we hebben zoveel overeenkomsten. Mm-hmm. Bizar. Ik heb het precies hetzelfde. Het is gewoon kut dat je niet zo heel lang bent. Nee. Dat jij 1,50 had gespeeld. Ik wil ook Jennifer Lopez leren kennen. Bij wijze van spreken of hier zitten met Jennifer Lopez. Maar dat gaat niet. Snap je? Als ik je nu zou kussen, wat zou je doen? Ik wil het toch wel even weten. Wat zou jij doen? Ja. Ik vind het wel ook gewoon echt heel fijn dat je me zo aan het lachen maakt en vrolijk maakt. En, mm-hmm. En dat is denk ik de reden waarom ik het ook nog wil verlengen. Ja, maar mijn gevoel zegt nu meer dat aantrekkingskracht zit er niet. Ik vind je niet aantrekkelijk. Zou jij nog een kans willen geven, Tom? Dat wel. Ja, ik ook wel. Ja. Op mijn gemak. Ja, en dat vind ik echt belangrijker dan dat hele lichamelijke contact. Goedemorgen! Zo, daar zijn we inkomen, joh. Koffie, lekkere bakkie koffie. Is er iemand dood, schat? Dit is Cor van mijn vader. Is dit Cor van je papa? Zingt je papa ook mee? En ik hoor mijn vader stem er bovenuit. Wat een katten van jongens, zeg, af en toe. God, de pleuris. Your dream. Oh, jammer dat die afgelopen is. Ik heb, weet je, dat ik jou heb leren kennen. Weet je hoe mijn ouders dan denken? Ja, het zal wel. Ja, maar echt. Dus ja, dat is af en toe lastig. Zoals nu vind ik het helemaal lastig dat ze hier naartoe komen. En ik ben bang gewoon. Weet je waar ik echt bang ben? Een reactie van hun. Ik weet niet wat voor reactie ik ga krijgen, weet je. Of het positief is of het negatief. Ja, ja. Non è che mi attirava fisicamente. Fisicamente? Ma no. Subito così, no. Devi vedere il brava della ragazza. L'aspetto estetico, dici te? Sì. Che c'entra che una è snella e mezza rimbambita? Sì, ho capito. Quello hai ragione, ma è difficile. Perché anche quello devi avere. E devi andare con questa donna qua, che deve venire... C'è un avvenire. Devi cambiare un programma, devi girarlo. Perché, ok, c'ho questa donna qua, vado con questa donna, non vado di là. Quello devi pensare. Sì, ma quello perché lo penso, ma adesso la sto... Prima l'aspetto fisico a me non mi tirava, non devi, te l'ho detto. Quello. Non devi guardare l'aspetto fisico solo, devi guardare anche... Ma hai visto come i miei genitori pensano, questo indruk?
Ja. Dat vind ik wel belangrijk. Dat snap ik. Heel belangrijk zelfs. Wat vond je ervan in die afgelopen 4 dagen? Dan heb ik wel een beetje kriebels nu. Om jou, ja. Mm, dat kan ik ook niet anders. En jij? Ik wil dit zeker voortzetten gewoon. Ik kan niet zeggen dat ik verliefd ben. Ik kan maar zeggen dat ik je leuk vind. Ik weet 1000% zeker dat die klik zit. Met alles. Ja, sinds dat mijn ouders waren gekomen, heeft bij mij het ijs gebroken uiteindelijk. Maar dat had ik echt meteen door. Ja, die kriebels, jongen, die zijn er hoor. Ik dacht dat ik je nooit zou krijgen. Echt niet. Ik dacht dat ik echt niet verliefd op je zou kunnen worden. Maar met de dagen is het alleen maar mooier en mooier. Vreug je erop om weg te gaan met mij. Ja. Een weekendje. Maar eerst wil ik nog iets zeggen. Dat is echt super blij ben dat je me echt aan het lachen maakt. En respect hebt. Ik ben super blij. En mijn name accepteert zoals ik ben. Ik heb me nog nooit eigenlijk zo opengesteld. Vooral niet naar iemand toe die, die ik eigenlijk pas ken. Die niet eens weet wie dat is, weet je wel. En ik verheug me echt erop om een weekendje met je weg te gaan. Echt? Ja. Ik ook wel. Sluit de deur maar. Sla de deur hoor uit. Stuk 2 begint. De toekomst. Wie weet, 2-3 kindertjes. Wie weet. Wie weet, schatje. Wie weet. Wie weet. Meer zien? Ga naar kijk.nl. Kijk opent je ogen.